Verdachte van moordzaak in Oostkapelle ook in hoger beroep vrijgesproken. Alleen DNA-materiaal is geen bewijs, vindt het gerechtshof. En verder in deze Zeeland nu. 14.000 Zeeuwse huishoudens in de problemen. En markeringen geven antwoord op vragen. Goedenavond. Een 59-jarige man uit Oostkapelle is opnieuw vrijgesproken van de moord op zijn 78-jarige buurvrouw. Volgens het gerechtshof in Den Bosch ontbreekt overtuigend bewijs. Eerder sprak ook de rechtbank in Middelburg hem al vrij. Het 78-jarige slachtoffer werd in mei 2019 zwaar gewond gevonden in haar appartement. Ze was meerdere keren gestoken en overleed een paar uur later. De verdenking ging al snel in de richting van de 59-jarige buurman die veel conflicten had met medebewoners op het complex. Er is DNA van de man aangetroffen op de binnenkant van de deur van de vrouw, wat erop zou wijzen dat hij binnen zou zijn geweest. De man zelf heeft altijd met klem ontkend. Er is geen DNA van hem op het slachtoffer gevonden en ook het moordwapen is nooit gevonden. Ja, verslaggever Mercy Kamermans, er was ook in hoger beroep 11 jaar geëist, maar nu toch opnieuw vrijspraak. Ja, dat is nogal een verschil natuurlijk. Ja, het OM kwam dus met dat bewijs van dat DNA aan de binnenkant van de deur. En met een getuigenverklaring. Een buurvrouw zou in een flits iemand met een blauw shirt of blouse hebben gezien. En ja, de verdachte had die dag een blauw shirt aan. Maar ja, het Hof zegt, dat is allemaal niet genoeg om echt tot een bewezen moord te komen. En die DNA aan de binnenkant van de deur, dat zou dan via eventueel daar terecht kunnen zijn gekomen? Het zou kunnen zijn gekomen, als ik jou een hand geef en jij raakt die deurklink aan, dan kan dat overdraaglijk zijn. Maar goed, als deze man het niet gedaan heeft, wie dan wel? Ja, dat is dus de grote vraag. En het gerechtshof zegt ook gewoon, er loopt misschien nog een onbekende dader rond. Want er zijn bijvoorbeeld DNA-sporen van onbekende mannen gevonden op het lichaam van de vrouw en op haar kleding. En dat kunnen ook heel onschuldige sporen zijn, bij wijze van spreken de fysiotherapeut. Maar het kan ook meer dan dat zijn. En dat is gewoon nooit goed onderzocht. En nu komt het er gewoon op neer dat hoe dan ook de moordenaar gewoon nog vrij rondloopt. Mercy Kamermans, dank je wel. 14.000 Zeeuwse huishoudens hebben het extra zwaar door de gestegen energieprijzen. Deze Zeeuwen wonen in een slecht geïsoleerde woning en hebben tegelijk een laag inkomen. Ze lopen een grote kans om onder de energiearmoedegrens te belanden. Maakt u zich zorgen over de hoge energieprijzen? Echt waar. Bij ons is het contract van Delta afgelopen. Dus wij moesten, je kan geen vast contract meer krijgen. Hè? Dus dan variabel zetten we nou. Dus we moeten maar zien wat of het wordt. Wij kunnen het gewoon betalen, maar het zijn geen leuke dingen meer. Nee, ik kan me heel goed voorstellen dat mensen heel veel in de problemen komen. En dan kun je wel zeggen, het zou wel meevallen, maar het gaat niet meevallen. Het maakt nogal wat uit of je in een huis woont dat goed of dat slecht geïsoleerd is. En of je een hoog of laag inkomen hebt. En daarom treft de hoge energieprijzen de een veel harder dan de ander. De verschillen in Zeeland zijn groot. Van alle wijken en dorpen in heel Zeeland heeft Ede de grootste groep inwoners die dubbel pech hebben. Ze wonen in een slecht geïsoleerd huis en hebben ook nog eens een laag inkomen. Dat geldt hier voor 1 op de 6 huishoudens. In heel Zeeland gaat het om duizenden huishoudens waar de klap zo groot is dat ze de kans lopen op energiearmoede. Wat doet u allemaal om te besparen? De verwarming lager zetten. Er zijn ook wijken waar het beeld heel anders is. In de Middelburgse wijk Mortieren bijvoorbeeld is er geen energiearmoede. In deze wijk staat geen enkel huis met een lage energielabel. Deze huizen zijn allemaal nieuw en goed geïsoleerd. En hier hebben de mensen ook nog eens een goed inkomen. In deze wijk zullen de mensen veel minder snel in de problemen komen. De energieprijzen zijn zo gestegen. Maakt u zich daar nou ook bezorgd over? Nee, wij niet echt. Wij waren de eerste met zonnepanelen hier in de wijk, 15 jaar geleden. Inmiddels hebben we warmtepomp. We hebben een Zweedse accumulatiekachel, een speksteenkachel. Mag ik dan vragen wat jullie energiekosten zijn zo per maand? Ja, op het moment €25. Even een vergelijking. Een gemiddeld huis in de Mortieren verbruikt zo'n 1200 kuub gas per jaar.
Een gemiddeld huis in Ede verbruikt veel meer, zo'n 1900 kub per jaar. Met de huidige gasprijzen scheelt dat meer dan €1000 in kosten. Maakt u zich zorgen over de hoge energieprijzen? Ja, je denkt er natuurlijk wel aan. We hebben ook een gezin, dus ja, dan verbruik je natuurlijk ook wel wat meer. Maar wij hebben gelukkig een houtkachel. We hopen maar, als het een beetje van de winter meevalt, om eigenlijk niet schil moeten betalen aan allemaal. Maar ja, dat weet je maar niet, wat of het allemaal wordt. Maar ja, het is wel een zootje in de wereld. Het mysterie rond de aangespoelde rubberboot van Oostkapelle is opgelost. René Flohiel uit Oostkapelle vond de boot maandag. Van de opvarende was geen spoor en ook stond er een vreemde letter- en cijfercombinatie op. Het was niet een kleine rubberboot, hij was bijna 10 meter lang. En ik ben er omheen gelopen en ik keek eens even wat erin lag. Ik vond alleen een waterfles. En ja, ik herkende het eigenlijk wel als een vluchtelingenboot. De boot is inderdaad gebruikt om het Verenigd Koninkrijk te bereiken. Naast deze boot zijn er nog 3 gevonden op zee. Ook met letters en cijfers erop geschreven. De tekens worden volgens de Koninklijke Marechaussee aangebracht door de Engelse kustwacht. Die pikken de opvarenden op en brengen ze naar het Verenigd Koninkrijk. Maar voor de boten hebben ze geen plaats. Door de tekens weet de Marechaussee dat de opvarenden veilig zijn opgepikt en hoeven ze dus niet naar mensen te gaan zoeken. Het stelt mij wel een beetje gerust dat deze mensen dan ook opgepikt zijn door in dit geval dan een Engelse kustwacht. In een woning aan de Axelse straat in Terneuzen is een man zwaar gewond geraakt. De politie heeft het over een ernstig geweldsincident. Waarschijnlijk is er gestoken, maar zeker is dat nog niet. Een andere man is als verdachte aangehouden. Middelburg stopt met het bouwen van woningen voor starters, heeft wethouder Rutger Schoones aangekondigd. Door de gestegen kosten kan de gemeente geen kwalitatief goede woningen meer bouwen die betaalbaar zijn voor deze groep. Wethouder Schoones kwam vandaag met de nieuwe Middelburgse woonvisie. De gemeente gaat wel meer bouwen voor senioren. De gedachte daarachter is dat wanneer ouderen uit hun huidige woning vertrekken, er weer meer bestaande huizen vrijkomen. En een 41-jarige vrouw uit Middelburg is gisteravond aangehouden op het station in Bergen op Zoom. Omdat ze een passerende vrouw opzettelijk van het perron op de rails zou hebben geduwd. Omstanders hielpen het slachtoffer weer snel van het spoor af. De Middelburgse zit nog vast. Bijzondere optredens in woonzorgcentrum Ter Rede in Vlissingen. Want daar waren voorrondes voor een landelijk ouderen songfestival. Ik vind het heel gezellig. Ik vind het mooie optredens. Ik vond het heel leuk, ja. En een beetje meegeklapt en een beetje meegedanst. Ja, ik heb meegeklapt en gedaan. Al de mensen wel hoor. Het is over, hij zegt me niks meer. Een van de weinige Zeeuwse deelnemers is Yvonne Kostinjevic uit Terneuzen. En ze heeft een pittig nummer uitgekozen. Het liedje wat ik doe is best een pittige tekst. Welk liedje doet u dan? Het is over. Ze mag hem hebben. Hoopt u om door te gaan naar die landelijke rondes? We waren eigenlijk van plan om niet door te gaan. Maar want ja, je moet naar Amsterdam. En dat is hartstikke druk altijd. Dan moet je 's morgens om 6 uur door. Dus ja, als ik niet door ga, vind ik het ook goed. Het was dus eigenlijk niet de bedoeling, maar de jury dacht daar heel anders over. Ze gaat namelijk als enige Zeeuwse kandidaat door naar de volgende ronde en maakt nog kansen op een plekje in de grande finale in het De La Mar Theater in Amsterdam. En dat is allemaal leuk en aardig natuurlijk, maar volgens zorgorganisatie WVO Zorg zijn evenementen zoals dit heel belangrijk voor het welzijn van zowel de deelnemers als het publiek. Dan zien we dat mensen gewoon die gaan meezingen, die gaan klappen, die gaan met hun voetje tikken. Dat zijn voor ons al signalen. Die mensen hebben het naar een zin. Er gebeurt wat op zo'n moment. Ja, dat brengt iets bij die mensen teweeg. Ik kan daar niet precies de vinger op leggen, maar wij constateren dat wel. We zien dat in de mensen door ogen, we zien dat aan de bewegingen, we zien het aan de gesprekken die we krijgen naderhand. Van, oh, dit was echt top weer en we hebben er echt van genoten. Nou, dat zijn die momenten die we gewoon heel erg belangrijk vinden voor onze bewoners. En dat geldt ook voor onze Zeeuwse trots in het Songfestival, Yvonne Kostinjevic. Absoluut. Ja, want wij treden best wel redelijk veel op. En dat houdt je echt jong. Echt eerlijk waar. Ze raadt het dan ook iedereen aan. Blijf muziek maken en zingen. En als je het nog niet doet, begin er dan mee. Want wie wil dat nou niet? Jong blijven. De finale van het Ouderen Songfestival is zondag 11 december.
Het was vandaag een afwisseling tussen wolken en zon in Zeeland. En het werd uiteindelijk zo'n 18 graden. Vannacht misschien nog een buitje, maar daarna gaan we best een zonnig weekend tegemoet. En dan Terugkieken bestaat 25 jaar en daarom herhalen we de komende vrijdagen een aantal opmerkelijke afleveringen. Blijf kijken dus. Alvast een fijn weekend en tot morgen.